Nou, we zijn hier vandaag bezig met een heel groot experiment om de uitstoot van ammoniak en methaan uit een typische koeienboerderij in Nederland te meten. Het doel van deze metingen is om niet alleen te kijken op afstand om één concentratie te meten. Wat we beter kunnen weten is hoe hoog is zo'n emissiepluim uit zo'n boerderij en hoeveel ammoniak raakt er nou kwijt onderweg. En door dit met veel instituten samen te doen en heel veel doorsneden te maken, kunnen we daar goed achter komen. Daarnaast is een ander doel voor onszelf om aan te tonen dat je met de mobiele metingen een goede schatting kan maken van de emissiewaarde van zo'n stal. En dat we dus met die mobiele metingen door heel Nederland kunnen gaan rijden om snelle schattingen te maken. Wat zo uniek is aan deze manier van meten is dat, ik ga het even uitleggen met dit papiertje. Dus als mijn vuist de boerderij is en dat witte papiertje is die kegelpluim, dan kun je daar op verschillende manieren naar kijken. Maar het punt is, je bent altijd op de grond. Je leert niet zoveel over de hoogte van de pluim. En je leert ook niet zoveel over wat hier onderweg gebeurt en of de pluim ook wel daadwerkelijk zo'n mooie kegelvorm heeft. Dus wat we nu doen, is dat we kijken met verschillende instrumenten. En dan gaan we dus op verschillende plekjes doorsneden maken van die kegel. Hier vliegen drones, hier is een laserspectrometer er doorheen aan het snijden. Achter mij staat een gigantische hijskraan. En die hijskraan, daar zit aan een koord een ammoniakmeetinstrument. En die gaan we dus verticaal door de pluim heen halen, zodat we die hoogte mooi in beeld krijgen. En tegelijkertijd gaat de mobiele meetwagen hier dwarsdoorsneden op rijden. Dus dan krijgen we echt een hele mooie kruising te zien van de hele kegel. Dan gaan we al die data bij elkaar voegen in een 3D-model. En daardoor kunnen we gewoon heel goed zien wat de hoogte is van de pluim en wat we kwijtraken aan stoffen onderweg. De toekomst zien we zo voor ons dat we met de TNO-meetwagen of een commerciële variant daarop kunnen rondrijden en dan goed kunnen zien waar de emissies van ammoniak en methaan hoog of laag zijn. En op die manier deze getallen kunnen gebruikt worden voor handhaving of om de modellen beter te voeden.